Dutch set. The America's Cup is the oldest competition in the world. It's the heritage, the obsession through all the years for people to win this. It is like the Formula One for sailing, the top of the bill. It's the team that wins the race. It's not the boat, it's not the sailors, it's everybody. We're coming, coming for ya. We're coming, coming for ya. And everybody's gonna know. Vanuit de base in de Scheveningse haven. Dit is de eerste aflevering van Dutch Sail Inside. Welkom op de allereerste podcast van Dutch Sail. We zijn op de teambase in Scheveningen. Je ziet fantastisch weer op de achtergrond, maar dat maakt ons niet uit. We nemen je graag mee naar een blik achter de schermen van de America's Cup. We speelden al een tijdje met het idee om dit te doen, maar wat willen we nou echt vertellen? Want die wedstrijdanalyse, nou, dat heeft iedereen thuis op de bank natuurlijk al gedaan en een aantal experts. Dus wij willen graag het verhaal achter de schermen vertellen. En met wie kan je dat beter doen dan de echte Nederlandse experts? Dus aan tafel nodig ik verschillende mensen uit waar we samen mee de diepte in gaan. En kom maar snel kijken wie er nu aan tafel zitten. Ja, we gaan aan tafel vanuit Auckland weliswaar met Carlo Huisman. Lars van Stekelenborg gaat zoiets vertellen over de Youth America's Cup. Maar we beginnen uiteraard met de echte rotte. degene die echt weet hoe het in elkaar zit. Peter van Niekerk was de eerste Nederlander aan boord. En die zette Zwitserland op de kaart als zeilnatie. In 2003 en 2007 deed je mee met de America's Cup en heb je hem ook gewonnen. Dus nou ja, jij weet er alles van. Dat komt helemaal goed. Het is al bijna 20 jaar geleden. Zoveel geleerd sinds die tijd. Sinds die tijd, zeker. En ja, jij bent meer van de slowboat racing, want het is inmiddels 20 jaar geleden. En de fastboat racing, dat staat meer op naam van Simeon Tienpont. Hij die in 2018 het zaadje plantte om een Nederlandse variant, een Nederlandse boot te laten meevaren tijdens de America's Cup. We zijn nog steeds met het proces bezig. Het gaat een keer gebeuren. In 2013 en in 2010 voer je mee met de BMW Oracle team, Racing Team. Ja. Supersnelle boot. En het was volgens mij jouw grootste droom om dat ooit een keertje te gaan doen. Ja, in 2010 bedoel je, die campagne toen? Ja. Nou ja, 2010 campagne was wel mooi. Ook omdat ik hem toen nog won van Peter, denk ik. maar ook wel omdat het een unieke campagne was. Eén keer in de zoveel tijd in de America's Cup krijg je af en toe ook wel eens een dog challenge, zoals we dat noemen. Dat het echt gaat om twee boten. En waardoor het ontwerp eigenlijk gebaseerd is op de eerste ontwerpregel uit 1853. Of wanneer is het? Wanneer is het, Peter? Ja. 18, ergens in die tijd. Vanuit de Deed of Gift. Hè? En dat waren toen in 2010... twee boten die worden de komende 50 jaar niet meer gebouwd. En dat was voor mij Wacht even. De Deed of Gift hebben we het nu al over. Kijk, we zitten echt met experts hier aan tafel. De Deed of Gift, je moet hem even snel uitleggen. Ja, je moet het zo zien. Toen die wedstrijd ooit door de Amerikanen werd gewonnen in Engeland. In de allereerste, wat toen nog niet de America's Cup was, maar de Penny Cup. Toen namen die Amerikanen hem terug naar New York Yacht Club. En die hebben toen een soort statuten opgesteld. En dat is eigenlijk de Deed of Gift. En die statuten gelden nog steeds. En op die statuten mag de winnaar een challenger, een uitdager uitkiezen. En dan kunnen ze een regel over het evenement volgens die statuten en volgens het bootontwerp, volgens die statuten, kunnen ze samen vormgeven. Maar als je er niet uitkomt en samen met die uitdager en je komt er niet over uit hoe het evenement moet plaatsvinden of hoe de boot eruit moet zien, ja, dan doe je dus dan wordt het een Deed of Gift challenge als het ware. Ja, en dan gelden gewoon de regels volgens de statuten. En in 2010 vond ik dat een enorme uitdaging toen ik in de America's Cup kwam, omdat dat eigenlijk een designbrief was voor een boot.
Want toen werden ze wel geaccepteerd of niet geaccepteerd? Ja, niet hè. Alinghi en Oracle. Oracle was wel de officiële uitdager. En geaccepteerd door Alinghi. En later dus ook afgedwongen in de New York Court. Dat ze de Zwitsers, de Amerikanen moesten accepteren. Maar er was toen tussen teams geen discussie mogelijk. Dus toen moesten we varen op de ontwerpspecificaties van meer dan 150 jaar terug. En dat betekende dat wij dus met een boot van 100 voet waterlijn, ik denk 127 voet totaal, met een wing van 70 meter en met een trimaran. Jullie kwamen met een trimaran, wij kwamen met een katamaran. Wij kwamen met een katamaran. En ik denk de winnende factor toen de tijd was waarschijnlijk de wing. Ja. En wanneer heb je dan, zeg maar, je begint met die campagne en dan op een gegeven moment denk je, oh, dat andere team heeft echt iets heel anders dan wij. Wanneer komt dat? Ja, je krijgt dat gedurende de campagne, weet je, dan komt het wel op een gegeven moment door van, ze zijn met iets anders bezig. Maar dat is met veel campagnes als deze. Je hebt maar beperkte tijd. Weet je, je denkt je hebt 3 jaar of je hebt 2 jaar, maar die tijd die vliegt. En op een gegeven moment was het, oké, zij komen met een wing. Nou, we kunnen die wing niet meer maken, hoe graag we het ook willen. De tijd is er niet voor, want je moet het ook testen. En het is niet, we kopen morgen een wing. Zo werkt het niet. Dus op een gegeven moment weet je, dit kan wel eens moeilijk worden. En dan? Dan blijf je wel doorgaan tot het einde. Want tot uiteindelijk, het bittere eind vecht je door. Het kan ook zijn dat die wing het op een gegeven moment niet doet. Of dat hij kapot gaat of faalt. En eerlijk gezegd, die trimaran was nou niet zo'n boot die je heel erg lekker kon manoeuvreren. Dus dat was natuurlijk een hele grote twijfel. Maar het andere is ook dat heel vaak, in deze voorloop is er ook heel weinig gezeild tussen die challengers en in de grotere groep. En normaal is dat toch een goed referentiepunt. Nu weet Luna Rossa toch al, die heeft al kunnen opleiden met Team New Zealand. Al die boten hebben een keer de Christmas race gevaren. En dat was toen in 2010 wel heel spannend, want op de dag van de start wisten we eigenlijk nog steeds niet welke boot nou echt op welke rakspannen sneller zou zijn. Want er was maar één uitdager. Er was maar één uitdager, ja. Inmiddels is het wel een beetje anders, want de Prada Cup is inmiddels afgerond. Dus je hebt de Christmas Race. Daarna heb je de Prada Cup waarin de uitdagers elkaar meeten. Dat was vroeger de Louis Vuitton Cup, deze keer de Prada Cup. En er zijn 2 teams afgevallen. Zullen we eens even kijken naar die 2 teams misschien? Was het Engelse team. We hebben geen beelden hiervan. Okay. Die komen zo meteen pas. Het Engelse team, ik vond het wel. We hebben al in het begin altijd een kleinere boot van gebouwd. Ben Ainslie en Giles Scott stuurden een beetje die boot aan. 14 wereldtitels, 5 gouden medailles, 1 zilveren Olympische medaille. En toch hebben ze gaan ze niet verder. Ja, ik vind het wel super knap dat zij in die voorwedstrijden voor de kerst kwamen ze er eigenlijk niet aan te pas. Weet je, waren ze echt, dat is bijna een aanfluiting te noemen. En ze hebben toch in een paar weken tijd dat hele team om kunnen turnen. En ze waren echt competitief toen het voor het echtje was. En wat denk je wat daar verkeerd is gegaan in de voorfase? Ja, ik denk dat ze heel veel geleerd hebben. Dit zijn mega moeilijke boten. Er zijn ook voor het eerst dat de Merckx Cup echt in monohulls met foils natuurlijk gevaren wordt. En ja, ik denk de afstelling daarvan luistert allemaal zo nauw. De afstelling van de foils, de afstelling van de zeilen, de afstelling van de mast, de roterende mast. Ik denk dat ze daar in dat hele pakket zoveel geleerd hebben dat ze tijdens de Prada Cup voor elkaar hadden. En ik maar denk, afkijken, dat hebben ze geleerd? Maar ik denk het moeilijke is dat je die teams heel erg in hun eigen bubbel hebben moeten trainen. En met weinig referentie ten opzichte van elkaar. En ik denk dat het is heel makkelijk in zo'n campagne, wat Peter net ook al zei, in 2,5 jaar aan het ontwikkelen, om soms wel eens in een bepaald design spectrum iets te ver door te gaan op een onderdeel wat dan uiteindelijk in de praktijk 1-op-1 toch niet zo belangrijk is. Of wat dan heel erg zwaar tegenvalt, of waar je dan toch niet aan gedacht hebt. Maar dan zit je wel op de back foot. Ik had niet verwacht dat Ineos psychologisch ook zeg maar de kracht zou hebben om toch met het hele team toch wel weer heel sterk voor de dag te komen. Maar ik moet ook wel zeggen, ik bedoel, ze zijn wel keihard toch wel keihard verslagen door Luna Rossa. Ik bedoel,
zat bijna geen tegenstoot. En ik denk ook dat wat de grootste verrassing is voor mij, is hoe de Amerikanen gewoon een wanprestatie hebben geleverd. Dat had ik totaal niet zien aankomen. Ja, want laten we het even doorgaan naar de volgende. American Magic. Zo magic was die helaas niet. Ja. Dean Barker en Paul Goodison, ook een Engelsman. Ook heel veel ervaring. Dean Barker ook natuurlijk. Ja. Er zitten niet no-no's aan tafel. Dus hoe kan het dan... Ik had ze zelfs als favoriet getipt voor de Prada Cup. Ja, ik had mijn geld erop gezet dat de jongens zouden winnen. En misschien had ik wel, misschien in de sterkte, de psychologie van het celteam en de sterkte van het team, daar had ik misschien wel de twijfels over. Maar als je gewoon kijkt, en ik denk ook heel veel ontwerpers, botenbouwers, zeilontwerpers, dat team is bijna 200 man. En uiteindelijk leggen die toch het eerste examen af om een heel goed product of een hele goede bootrace klaar te leggen. En de uren die ze gemaakt hadden op het water, ik had serieus verwacht dat ze zo'n grote voorsprong hadden en dat ook bevestigd werd in die Christmasrace. Ze stonden zo onzelfverzekerd. Vervolgens begonnen ze aan die hele Prada Cup. En het werd alleen maar meer en meer onzelfverzekerd. Ja. Ik zag gespannen schouders, geen goede communicatie aan boord. Je zag ook hoe Dean stond te sturen. Ja, het was hangen en burgen. Geen plezier erin. Net of de druk. Ze zijn in elkaar gefrommeld door de druk toen ze echt moesten presteren. En is dat dan een materiaal, weet je, dat je het gevoel hebt, we hebben niet de snelheid, dit wordt hem niet meer? Of, want op zich, het zijn allemaal waanzinnig goede zeilers, dus iedereen moet die veerkracht hebben. Ja, maar ik denk ook wel dat, want dat is wel zo, denk ik, in het Amerikaanse zeilteam stond ook nog wel relatief ook nog wel een jonge ploeg. En ik denk, je hebt altijd de botenrace van boot op boot, maar ook de psychologie in die sport speelt gewoon mee. En op een duur moet je dan ook de gasten in het team hebben die het bij elkaar houden. Die het kunnen rationaliseren, die goed die debrief doorheen kunnen. En dat moet je toch verwachten van een vent als Terry Hutchinson. En aan de andere kant ook wel Dean, die natuurlijk ook enorme ervaring heeft. Maar het leek net alsof ze elke dag als een vluchtend hert die boot op moesten. En dat voelt de competitie. Maar die boot voelde niet goed. Er moet iets, als het zou het kunnen terugdraaien, denk ik dat ze wel een antwoord zullen hebben, verwacht ik. Want je zag gewoon, er was geen goede balans, leek het wel. Ja. Maar denk je dat ze te kleine foils hadden? Hè? Want dat is wat iedereen natuurlijk altijd zegt. Ja, we zitten ook helemaal aan de andere kant van de wereld. Het wordt s'nachts, dus we weten er niet zo heel veel van. Je ziet die boot wel een bepaalde gedrag. Kijk, die Prada-boot die vaart smooth. Weet je wel? De stuurman die heeft één hand aan het stuurwiel. De andere heeft hij bijna het raampje open uit zijn... zo relaxed stuurt hij die boot. Terwijl, American Magic, het was hangen en wurgen was het voor ze. En er moet een of andere setting, denk ik, niet in orde zijn geweest. En dat kan een andere foil zijn geweest die ze niet genoeg getest hebben. Ah, het is voor mij met deze boot ook, kijk, de ervaring die ik ook had in Bermuda, is dat aan de ene kant is het foil systeem onder water, waarin je mee speelt. Mm. Peter kan als geen ander zeggen, als trimmer heb je uiteindelijk ook een foil in handen. Hè? Een zeilboot is niks minder dan een vliegtuig. En je stuurt ook niet met één vleugel in een vliegtuig. En daar voor mij, die balans waar Peter het over heeft, het crewwork, het goed kunnen afstemmen van hoe je die boot in de juiste setting krijgt, ook als trimmingteam en stuurman. Naar mijn idee, ik vond dat zeer verrassend. Maar als je nu naar die boten kijkt, het zijn echt machines. Ja. Het menselijke aspect is natuurlijk altijd aanwezig, maar het is toch ook wel layline, wordt computer bepaald. Je moet terug naar alle settings op een bepaalde helling. Oh, het waait zo hard, dan gaan we naar deze metingen toe. Het is toch ook allemaal machine bepaald, neem ik aan. Of tenminste, neem ik aan, zo ziet het er wel uit. Ja, maar het spelletje gaat ook wel een heel stuk sneller. Hè? Want waar je kijkt, natuurlijk krijg je en heel veel meer data als crew op je af. Dat vond ik altijd vooral. Hè? In de allerlaatste America's Cup in Bermuda was de koers echt heel kort. Hè, ten opzichte van San Francisco. Maar de boten gingen ook zoveel meer sneller. Dus, maar er kwam ook nog veel meer data op je af. En dat betekende ook dat de beslissingen die je moet nemen, het spelletje verandert niet. Hetzelfde als in je wedstrijd in de Optimist.
Alleen je bent continu als crew, ben je toch opnieuw je beslissing aan het heroverwegen. En dat maakt het wel nog steeds een sportprestatie, hoe snel je kan aanpassen. Want de omgeving verandert, het schaakbord verandert continu. De wind, de stroom, de golven, maar ook je tegenstander die altijd onvoorspelbaar blijft. Ja, dat menselijke aspect, dat blijft natuurlijk altijd aanwezig. En dat is misschien ook wel de reden waarom we zo graag naar die beelden blijven kijken. En als je dan vraagt, wat blijft het meest hangen van de wedstrijden? Nou, bij jullie is dat waarschijnlijk de ervaring. Maar ja, voor ons als publiek is dat toch wel de crashes. Dus eigenlijk laten we kijken naar onze top 5 aller tijden crashes in de America's Cup. And the forestay, there is definitely a problem aboard One Australia. Their rigging has gone slack. Why? The boat is turning into a banana. There's real problems here. The boat has snapped in two. The structure has given in. One Australia is taking on a lot of water. This is very serious. They could be in serious trouble. And they're getting off quickly. A Formula One racing yacht is breaking up before our eyes and sinking. This is yachting's answer to the Titanic. Look at it go down. They're panicking on getting the crew, making sure they've got the heads. But look how quickly the boat is being sucked into the Pacific. This is incredible. Now you see it, now you don't. He's just over running backstay stays on, and it's hooked up against the mainsail. They can't let that mainsail out. The blue one, you see a little foam on the water, a little spray coming off the water. It's like, oh boy, this looks really windy right now all of a sudden. You see that spray blowing away really hard, really fast? But Nathan's exactly, look at everything's bluffing, everything's pushed. Oh, the lured running backstay still on. The lured running backstay stays on, and it's hooked up against the mainsail. They can't let that mainsail out. The lured runner is still tight. God, the boat turns sideways. But if that pressure was above 20 knots, that's a tough maneuver. And, the end result is a capsize. It's a disaster for the team. Ja, de discussies gaan gewoon, terwijl we naar die films zitten kijken hier. Hij had die fok, hij had dit. En het mooie is ook nog, slowboat sailing, maar fast sinking zagen we. Nou, ik vond het ook wel mooi dat Simeon in bijna elke film voorkwam. Dus hij is overdreven, maar... Nou, ik denk dat het voor deze uitzending is wat leukst om het over deze crash te hebben, de laatste. Die ligt natuurlijk nog het meest fris in het geheugen. En wat mij echt fascineerde was, want ik weet dat ik toen nog 's nachts aan het kijken was, dat je inderdaad die tacticus hoorde zeggen van, het is echt, als wij de linkerboei nemen, wordt het echt lastig, weet je wel. En hij zei het een soort, niet echt heel dwingend, maar
Het was duidelijk. Het was wel duidelijk. Ah. En later zegt hij het nog een keer. It's gonna be really hard, guys. En ja, en dan maakt de stuurman uiteindelijk de call van... Oké, board down. We gaan overstag, weet je wel. We gaan het toch doen. En terwijl hij had ook nog... Volgens mij had die Goeders ook nog gezegd... Er komt een paf aan of er zit nog ook nog meer wind. Dus indraaiing. Dus ja, de stuurman, dus... Dean Barker, die kiest voor de moeilijkste optie door. Overstag en bear away. Waarom deed hij dat eigenlijk, denk je? Volgens mij lag de boei iets dichterbij. Dus het had een verlies geweest om die andere boei qua afstand te nemen. Maar dat verlies, ja. Dat is... Ja, en Dean is ook wel een... Ik heb natuurlijk veel met Dean gevaren in Team Japan. En Dean is wel iemand die wel heel erg zelf een plan in zijn hoofd heeft. Super focused is. En dat vond ik, hè, het eerder over, dat de grote verrassing voor mij is... Want ondanks de jongens zoveel met elkaar gevaren hebben... blijkbaar is daar niet die connectie geweest... en die communicatie en het vertrouwen om je ook te laten leiden. Ja. Weet je wel, bijvoorbeeld in San Francisco... toen we voor het eerst gingen foilen in 2013... was Jimmy toch zijn ogen naar buiten in die boot toe... waar Tom Slingsby en Ben Ainslie... En het vertrouwen tussen die drie was zo groot dat er was geen discussie. En dat zie ik eigenlijk ook nu wel weer heel erg terug bij Team New Zealand. Tussen Blair en Piet. Maar ook wel weer mooi genoeg tussen Pietro, Bruni en Spithill. En dat verbaast mij in zo'n call. Het zit dan in zijn hoofd. Ja. Wat jij zegt, het is in al die 100 manoeuvres die je hebt gedaan... weet je dat dit moet als zeiler, want dit is de beste optie. Ja. Alleen je vergeet het de total overview wat de crew aan kan in die situatie. Ja. Maar ook gewoon een Terry Hutchinson, naar mijn idee, die ligt te slapen. Omdat je toch met al je ervaring op dat moment zegt... jongens, zo conservatief mogelijk. Ja. Dit is toch gewoon... Geen risico. Geen risico, want moeten we non-foilend naar die finishlijn. We gaan dit niet meer verliezen. Nee, ze lagen natuurlijk hartstikke ver voor. Ja, alleen ervoor. Ja. Ja, dat is dan het menselijke aspect uiteindelijk nog van de Americas Cup. Maar dat maakt ook wel een topsporter. Weet je wel? En dat vind ik wel weer het mooie. En natuurlijk wel weer in wat je wel ziet bij zeilers en andere teams... die dan toch op een of andere manier toch wel heel basic blijven... en zich niet helemaal laten leiden door de adrenaline van dat moment. Ja, want dat vraag ik me wel af. We zagen jou in de derde crash zo op de onderkant van het matras rustig wat naar binnen trekken. ik kijk naar die filmpjes en ik voel al het werk wat erin zit... al het liefde die in die boot zit en je ziet alles gewoon volledig naar de haaien gaan. Ja. Breekt je hart niet als je daar staat? Nou ja, kijk, de twee Oracle crashes die daarin voorkwamen. Kijk, de allereerste was tijdens de America's Cup zelf. Hè. En dat was het moment dat we op 6-0 kwamen. Want we moesten van min 2 punten beginnen vanwege een penalty. En toen kwamen we op 6-0 uit. En het gekke dat psychologisch voor ons als team als een enorme overwinning voelde. Omdat we soms... De crash was van Team New Zealand. Hè? Oh. En in die cup. En, want dat was de eerste keer dat we hun team en hun crewwork uit disbalans hadden gebracht. Voor de eerste keer dat we ze op de hielen zaten. En dat was voor ons, toen roken we bloed en uiteindelijk werd het heel spannend. En toen konden we met 8-2 en het werd 9-8 voor ons. Ja, die crash waar we echt over de kop mee gingen, dat was 6 maanden voor de cup. En dat was boot 1. En was vooral heel eng. Maar ook dat was een moment van onoplettendheid. Maar daar werd uiteindelijk ook wel een call gemaakt van... jongens, wat doen we hier nog? Het was te veel wind, te veel stroom. En uiteindelijk werd training gecanceld. En op het moment dat we eigenlijk terug naar de stal gingen. Toen kwamen we in een andere stroom terecht. De wind draaide 10 graden. En die boot zat in een power mode. En binnen 5 seconden ging het hele platform kapot. Want dat is het, weet je. Het gaat zo snel. Het gaat zo snel. En bijvoorbeeld, ook bij jou, toen nog 20 jaar geleden, gaat het ook nog. Daar ging het ook onwijs snel. Voor het gevoel in ieder geval. Nee, maar gewoon een beetje onder de belt natuurlijk. Het grote verschil ook met toen. We hadden toen allemaal lijnen in onze handen. En nu is bijna alles hydraulisch. En die grinders... Die draaien alleen maar hydrauliek, die pompen alleen maar olie rond. En daardoor kan je ook, je kan je grootschoot ook niet meer even helemaal losgooien. Het is nu op een ram. Dus die ram is op een gegeven moment, die gaat los. Yeah. En die is misschien zo lang. Yeah.
Dus je kan je grootschap maar zoveel vieren. Ja, je ziet ook, er is geen escape meer voor ze. De Genoa, Simon zei, ik had er nog geen eens zo naar gekeken, maar de Genoa staat inderdaad vrij los. Die krijg je niet meer aan, weet je wel. Die staat dan los. Dat was bij die crash. Die laatste van crash, ja. We gaan zeker in zo'n manoeuvre, als alles hydraulisch is, dan gaat die olie toch toe naar de grootste kracht. En dat is die board. Dus die trimmer die kan wel drukken, maar die krijgt die Genoa niet aan. Maar weet je, kijk, zeker in die Oracle crash, dat is wel het goede. In die laatste crash, het gevaar in deze monohuls is wel weg. En in die multihuls, in die catamaran, ik bedoel, toen wij met Oracle, met dat hele platform van 72 voet over de kop heen gingen, natuurlijk een engeltje op je schouders. Want als die voorstag was gebroken, dan was het voor ons als hele crew niet goed afgelopen. En dat gebeurde natuurlijk een maand later bij Artemis. En dat was waar Bart Simpson toen wel overleed. Ja. Want die klem zat tussen de wing en het platform. Ja. En het enige wat je daar nog zag, het meest verschrikkelijke geluid wat ik ooit in mijn leven heb gehoord, was het moment dat die boot, dat we werden weggespoeld onder de San Francisco Bridge, echt helemaal op zijn kop lag en door de stromende golven als een stuk karton gewoon in elkaar werd gefrommeld. En er was niks meer van over. En dat was verschrikkelijk. Een brekende boot. Ja, omdat na 2,5 jaar bloed, zweet en tranen, al je werk. Goed, crashes, altijd een mooie item. Maar laten we eens kijken naar wat er nog gaat komen. Het ligt allemaal even stil. Vanwege corona is alles uitgesteld tot en met 10 maart. Tot 10 maart kunnen we helaas geen echte nieuwe beelden bekijken. Maar als we kijken naar wat de teams nu doen om zich voor te bereiden. Peter, hoe zie jij de sfeer nu bij de teams? Gaat het goed? Gaat Nieuw-Zeeland elke dag een hakka uitvoeren? Dat weet ik niet. Ik denk dat ze allebei redelijk veel vertrouwen hebben. Ja, afgelopen maandag hebben ze het finale ontwerp of finale boot moeten ter goedkeuring aan de meetorganisatie, meetcommissie moeten aanbieden. Nou, dus die boten, wat ze nu hebben aangeboden, that's it. Weet je, ze mogen geen wings meer veranderen. Geen drinkhoudertje mogen. Exact, ze mogen niet meer aan die boten. Dus die boten liggen klaar. Dus wat dat betreft zijn die boten er klaar voor. De team zelf, ik denk dat Luna Rossa, dus de Italianen, zullen redelijk veel, redelijk positief zijn. Omdat ze net een goede vibe hebben uit de vorige dagen, de vorige competitie. En ik denk persoonlijk zelf dat Team New Zealand nog veel meer vertrouwen heeft. Omdat ze weten dat ze knetterhard gaan. Snelheid. Ja. En ja, dus ik denk allebei de teams rustig. En ik kan eigenlijk niet wachten tot volgende week woensdag. Ja, laat het vuur maar los. Los. Hoe, je kent alle twee de schippers. Hoe zou jij die karakters een beetje omschrijven? Ja, ik ken natuurlijk, ik ken vooral de jongens in Luna Rossa natuurlijk uitermate goed. Gilo, ook persoonlijk een beste vriend. Jimmy, Shannon Falcone, met al die andere crew. In mijn 2 jaar bij Luna Rossa natuurlijk ook mee gevaren. Ja, ik zie wel een heel rustig en wel sterk team voor Italiaanse begrippen. En ik zeg altijd, dat is wel het mooie. Het is ook alweer heel cultuurgebonden. En ik heb wel het idee dat het gevaarlijkst hoe je dat Luna Rossa team kan krijgen is als ze hun veren kunnen laten zien. Als een pauw indruk kunnen maken. En dat hebben ze toch wel gedaan. Het is niet dat je met schaafwonden uit de strijd bent gekomen met Ineos. Jimmy heeft gewoon laten zien dat hij de beste matchracer of een van de beste matchracers nog steeds is in de wereld. Dat hij de rust in dat team brengt. Dat die boot betrouwbaar is. En dat is natuurlijk ook wel een heel groot ding. Hè? Die boot is nog nooit gefaald omdat ze een probleem, echt een groot probleem hadden. Ja, en ik denk voor Nieuw-Zeeland. Wacht even, want ik ga je even onderbreken. Ja. Je zei rustig. Jimmy Spittel is heel rustig. Nou, dat is voor een Italiaanse karakter zou je dat niet echt... Jimmy is natuurlijk ook hartstikke Australiër. Dus misschien 80% van de boot moet uit Italië komen. En, van de crew, van de crew. Ja. En 20% mag vanuit het buitenland geïmporteerd worden. Maar jij hebt 2 filmpjes ergens vandaan getrokken, waarin je kan zien hoe rustig Jimmy Spithill eigenlijk is en hoe vertrouwd hij op de bühne staat. I think the question is, imagine if these guys lost from here. What an upset that would be.
I mean, they've almost got it in the bag. So that's my motivation. We feel we've got just as much chance to win this, and we're going to do everything we can. Day number 8, race number 11, belongs to Emirates Team New Zealand. The Kiwis now just one win away from the America's Cup. All right, Timmy, give us a prediction, and what's the message going to be to you and the crew? It's not over. It's a long way from over. Yeah. Zo rustig dus. Ja, het was 8-1 en psychologische oorlogsvoering. Maar aan de andere kant, het is ook wat je moet zijn als leider. Ik bedoel, hij was ook in die rol een fantastische leider. En hij nam, bij wijze van spreken, ook als leider een soort van de stress en de druk en de zorg naar hem toe. En hij presteerde ook enorm goed. Ja, en het is een perfectionist. Hij wil alles wel op de meest perfecte scenario. En dit was natuurlijk ook een Hollywood script. Het is bijna alsof hij het zelf verzonnen had met Larry Ellison. Maar weet je, dus op dat gebied denk ik dat ze er heel goed voor staan. Het enige, ik heb 1 keer in de positie gezeten als titelverdediger. En dat is natuurlijk waar Team New Zealand zich nu ook weer in begeeft. Je moet je wel voorstellen dat het een locomotief is die nu volle kracht op je afkomt. En jij staat nog steeds stil op die rails. Je zit niet in die wedstrijdritme, maar niet alleen het wedstrijdritme op het water, maar ook als team. Het functioneren van dat team. Ja, maar ik denk dat na 1 dag, na de eerste dag meteen, dat kan ook meteen weer omgeslagen. Dat kan omgeslagen zijn. Want en dat vind ik vooral heel spannend. Ja. En als Peter zegt, als er meteen blijkt Team New Zealand is weg. Ja, dan wordt het echt lastig voor Italianen. Dan wordt het heel lastig voor de Italianen. Want Peter Burling en Blair Tuke, dat zijn degenen die de show runnen op Team Emirates New Zealand. Ja, dat zijn eigenlijk Green, ook. Ja. Maar dat zijn eigenlijk gewoon een soort schooljongens die gewoon denken, nou, we gaan vandaag een potje varen. Die schooljongens hebben toch wel wat medailles. Maar zij gaan gewoon met heel veel plezier het water op en hebben niet zo'n last, zo'n druk. Maar dat is natuurlijk, ik vind wel ook wel Luna Rossa zie je met plezier, maar het leuke vond ik toen in 2013 en heel grappig, ik denk dat Piet kent ook Pieter Jan Posma bijvoorbeeld heel goed. En de jongens die kwamen naar San Francisco toe en toen gingen we een hapje eten 's avonds. En ik kende Peter Burling nog helemaal niet. Ja, jonge, jeugdige gozer. Ik bedoel, je praat ook alweer 8 jaar terug. En dat was een soort surfdude aan tafel. Mega relaxed. En ik dacht van, joh, nou, die gozer die moet wel een beetje buskruiten onder zijn stoel. Want als hij die Youth America's Cup. Maar hij veegde iedereen van de tafel. Op zijn super relaxte surfdude staal. En dat is wel een enorme kracht. Deze man mist een gen om zenuwachtig te worden. En het mooie is, hij is niet onder de indruk ook wel een beetje van het haantjesgedrag wel van Jimmy. En dat zag je al in Bermuda, waar Jimmy weer zijn power speech deed en liet zien van ik heb het allemaal in controle. En waar hij gewoon achter de camera ging staan en zo deed, weet je, achter zijn hoofd. Ja, dat was natuurlijk fantastisch. Dat deed wie? Burling bij Jimmy. Ja, en het was meteen duidelijk, weet je wel. Young kid playing with the old generation. Ja. Maar ja, nog steeds, hè. Ik bedoel, Peter Burling heeft het bewezen, maar het is niet zo'n specialist pre-starter. Nee, ik denk dat je dat wel, dat zagen we natuurlijk ook in die Pradak of in die Christmas Cup. Team New Zealand leek niet echt heel sterk in de pre-start. Is dat schijn of is dat ook nee, echt zo? Nee, ik denk dat het echt zo is. Ja, denk het ook wel. Ik denk, want waarom zou je dan het achterste van je tong laten zien? Het hoeft helemaal niet. Nee, maar als je iemand hebt die heel los is, maar die er super goed gevoel voor heeft. Ja, dan zijn die manoeuvres in de pre-start toch. Dan ga je toch afleggen tegen degene met veel meer ervaring. Die precies weet waar je andere tegenstander wil hebben. En je moet ook kijken waar je vandaan komt. Hè? Ik bedoel, Peter Burling en Blair, die komen uit de school waar hoe jij ook bent opgeleid als Olympisch zeiler. En daar moet je een goede start maken in een float. Jimmy heeft zijn hele leven, vanaf dat hij 14 jaar oud is, alleen maar gematcht heeft. Ja. En die heeft een coach naast zich, Philippe, die hem nu al, misschien al 12 of wel langer, 16 jaar trouw. Iemand die hem elke dag, elke manoeuvre, het gedrag van andere schippers analyseert voor hem, in de simulator verwerkt. En er zit een heel team omheen.
En als je dus ook met Jimmy een fleet race vaart, is hij misschien helemaal niet de beste stuurman die je zou wensen. Dan zou je misschien eerder Bruni aan het roer zetten in dat team. Maar als pre-starter, wat nu toch blijkt, wat zo ongelooflijk belangrijk element is weer in deze boten, ja, is hij toch wel nummer 1. We gaan het zien, we gaan het zien. Misschien moeten we gewoon even luisteren naar het gesprek wat jij eerder hebt gevoerd met Carlo Huisman. Want ja, dat was hartstikke leuk ook. Dat is toch echt iemand die midden in het team staat. Het was gisteravond volgens mij. Vanmorgen. Vanmorgen vroeg. Voor hem in de avond, voor mij in de ochtend. Kijk, nou, hij heeft nog heel even pauze. Hij mag nog heel even wachten. Maar laten we even naar het interview gaan kijken. Hey, man, moet je even de tijd wil nemen? Ja, tuurlijk wel. Hartstikke leuk. Leuk om ook van jullie te horen. Nee, hoe is het? Ja, hier is alles goed. Natuurlijk een beetje een tegenslag met die terugkeer in die zin van corona hier. Ja. Waardoor we dus dit weekend niet racen. Ja. Maar het lijkt erop dat het uiteindelijk weinig gemiste zeildagen geeft. Omdat de weersvoorspelling op het moment is... Nou, het is nu iets anders ontwikkeld, maar... zondag waait het alsnog ontzettend hard en zaterdag is het wel zeilbaar, maar ja. Anyway, weet je, het is wat het is en het lijkt erop alsof woensdag gewoon door moet gaan. Dat is goed. Ja, maar je bent er nu zo op gefocust natuurlijk en voor de rest proberen we nu de laatste dagen die we hebben te maximaliseren in onze training en ontwikkeling nog steeds in hoe we de boot zeilen. Ja. Maar dat zijn lange dagen op het water, maar dat is prima. Dus ik kijk er nu vooral heel erg naar uit om gewoon te beginnen met racen. We hebben natuurlijk die wedstrijden nu in al die in de Prada Cup gekeken. Heb je nou af en toe nog eens de kans, beschrijvers? We zien maar heel weinig die Reiners hun kop buiten de boot steken. Je kan alleen maar een wedstrijd winnen als de complete crew ook in de wedstrijd zit, hè, en kan vooruitdenken op de manoeuvres die gaan komen. En dat is misschien voor de Grijners nog wel het allerbelangrijkste. Dat die ook een zeer groot tactisch gevoel hebben. Toch is het lastiger geworden, want je kijkt niet meer vrij rond. Je ziet de vlagen niet uitkomen. Ja, dat is ook heel moeilijk inderdaad. En dat is, kijk, je vervult natuurlijk die rol waar je primaire taak is gewoon om maximaal power te leveren. Ja. Alleen tegelijkertijd, zoals jij net ook al zegt, ik denk nooit dat het... Kijk, het kan zijn dat er een team wint met het sterkste Grinders-team, maar het zal nooit het verschil maken, denk ik. Ik bedoel, het feit dat wij in Bermuda wonnen, kwam niet omdat wij meer power hadden door onze benen. Het was het totaalplaatje van, ja, zeg maar. Maar ja, precies, aan de andere kant, kijk, die schipper, je zag het in de pre-start bijvoorbeeld met Jimmy, als hij een gewaagde manoeuvre uithaalt door bijvoorbeeld op te gaan loeven, hè, en een soort van skimming op het water door Ben weg te drukken. Dat zijn toch vaak manoeuvres waar je even 2,5 keer de output nodig hebt. En dat moet je als stuurman wel het vertrouwen hebben dat je grinder pack dat op gaat pakken. En in die zin zit je natuurlijk nog steeds wel volop in de wedstrijd, neem ik aan. En ben je nog wel, ja, absoluut. Maar het is, ik moet eerlijk bekennen dat het voor hen vooral meer andersom is. Dat zij, de schippers en de trimmers, die moeten leren om ons heen te werken in die zin. Want we kunnen gewoon, weet je, we zijn gewoon een super inefficiënte motor in die zin, dat weet je ook. Ja. En kijk, we draaien zo hard als we kunnen. En zeker als het nodig is in die pre-starts. Alleen op een gegeven moment is het gewoon leeg. En daarin, dat is de truc waarin, oké, hoeveel kunnen wij geven? En wanneer houdt het op? En daarin moet hij proberen zo efficiënt en zo nauwkeurig mogelijk te manoeuvreren. Ja. Maar het is vol gas. En wat je zegt is helemaal waar. Kijk, hoe meer kennis er is aan boord bij iedereen. En een understanding van, oké, dit is wat we aan het proberen zijn. Hier werken we naartoe. Dit komt eraan. Dit is wat we met z'n allen... Want je kan natuurlijk niet te communiceren over hoeveel power die nodig is. Dus iedere grinder aan boord moet zo goed mogelijk begrijpen wat er aan de hand is en wat er gaat komen. En daar ben je heel erg mee aan het werk met die gasten die minder zeilervaring hebben. Ja. Maar dat is een mooie uitdaging. En die boten zijn heel erg fysiek.
En dat is ook hetgene wat ik uiteindelijk soms een beetje eng vind. Omdat ik denk altijd van, oké, weet je, de America's Cup is een enorme tech race. En hoe verder deze boten zich ontwikkelen en hoe meer ik het zie ontwikkelen, hoe meer ik denk van, wij zijn zo'n ontzettend limiterende factor aan hoe de performance is van deze boten. Ja. Maar tegelijkertijd zo belangrijk. Want ja, ik denk dat de grinders aan boord, die maken het ook meer sport, weet je wel. En die maken het ook meer teamwork. En ja, natuurlijk is het soms... Ja, precies. Soms is het jammer dat je denkt van, oké, als we nu, als Piet nu iets meer power zou hebben, dan zou het een perfecte bearaway zijn. Maar ja, tegelijkertijd denk ik ook van, ja, het is mooi dat het limiterend is, weet je wel. Je bent een van de weinige zeilers nu die in het rijtje staat, die over de 100 kilometer per uur heeft gezeild. Ja, misschien wel, maar ja, ik zei het ook weer. Ja, ik zei ook, want het zou mooi zijn als dat minder exclusief wordt of meer haalbaar wordt. Maar ja, het is heel speciaal en het is natuurlijk iets ontwerkelijks. Maar jij weet ook, ik bedoel, je went daar heel snel aan. Ik bedoel, 40 knopen wordt heel snel normaal en 30 knopen wordt heel snel langzaam. En beschrijf eens voor de mensen thuis, hè. Ik bedoel... Is het een enorm veel lawaai? Zou je nog kunnen praten? Trilt die boot aan alle kanten of is het eigenlijk een heel smooth ride? Ja, een beetje een mix. Dus tot een knoop of 10 is het heel stil. Je kan elkaar gewoon horen. Het is alsof je gewoon aan het cruisen bent, zeg maar. Ja. En dan vanaf een knoop of 16 is het full on. En dan heb je echt, dan ben je blij met je noise cancelling headphones. En dan heb je het volume van je systeem op maximaal staan. En dan vibreert alles natuurlijk. En de loads die gaan omhoog en de snelheid gaat omhoog. Dus het is al een flink verschil in een relatief kleine range natuurlijk, die je dan aan boord merkt. Hey, wat mij heel erg opviel is, jullie zijn eigenlijk de enigen die nog wel getest hebben met genhakers. Neem je dat ding mee aan boord? Dat is natuurlijk ook een weight penalty, maar denk je dat er een range is? Of is het gewoon voor jullie ook aftikken van... Dat is de vraag, weet je wel. Ik kan er natuurlijk sowieso niks over zeggen. Nee. Maar het enige wat ik zal zeggen is dat ik... Het is een enorme... Weet je, het is een massive call. En je kijkt natuurlijk heel erg naar je meteoman op het moment dat je de race moet gaan beginnen. Van oké, waar kiezen we voor? En kijk, als je natuurlijk Luna Rossa op dat moment ziet met de jib, dan moet je heel erg zeker van je zaak zijn om weg te gaan met de Code Zero, zeg maar. Dus ja. Ik weet niet. Het is altijd een... En het is één of de andere. Het is niet zo zoals in het verleden dat je met je jib weg kan gaan en alsnog in een downwind op één lek je Code Zero kan hijsen. Nee, eigenlijk niet. Het is te veel gedoe en te veel een penalty om dat eventueel te overwegen. Ja. En ja, het is tot. Ik bedoel, ik ben dan enigszins betrokken in de setup daarvan met de voordekker ervaring die ik heb. Ondanks dat die niet super relevant is natuurlijk op die boten. Maar het is zo'n onding om op te zetten. En je bent zo ontzettend bezig met je loads. En het on en off the lock krijgen van zoiets. Het is echt, Nee, ik denk niet dat dat nog echt een rol zal gaan spelen. En het leuke van een reeks wedstrijden en een serie is dat het ook alweer een wedstrijd in een wedstrijd is. Je hebt natuurlijk, absoluut. Ja. Nou, ik denk dat het heel belangrijk is voor ons om woensdag gewoon goed te varen. Dat is het beste wat we voor onszelf kunnen doen natuurlijk. Dat is een beetje een loze opmerking in die zin, want natuurlijk wil je winnen. Maar als wij woensdag niet een goede dag hebben, dan is het dan gaan we die vrijdag lastig in. Maar ja, zoals ik al zei, weet je, het is gewoon aan ons allemaal om erin te geloven dat we dat kunnen doen en er vol voor te gaan. En weet je, Piet die heeft natuurlijk een enorme bak, veel meer dan ik in die zin of iedere ander aan boord. Maar die druk om te presteren.
En nou, als ik één iemand ken die zich daar niet door laat beïnvloeden, dan is het Pieter. Nee, dat is heel bijzonder. Hij mist de gen om zenuwachtig te worden. Ja. Hey, Carlo, als je nu een voorspelling moet doen, wat wordt de maximale snelheid die we gaan zien in de wedstrijden? Ja, het hangt van het weer af. Maar ideale condities. Ik bedoel, in de reeks krijg je vast wel een keer 16, 17 knopen. Ik zal zeggen wat ik zelf... Wat gaan deze boten behalen? Wat gaan wat, ik zelf, wat ik zelf heel tof zou vinden om te zien is 56 knopen. Ja. Maar of we dat gaan zien, dat weet ik niet. Dus, maar we moeten sowieso het snelheidsrecord van Merck & Magic verbeteren. Volgens mij was dat 53? Zou kunnen. Zoiets. Ja. En toen ging het allemaal heel erg fout volgens mij. Dus dat moeten we vooral niet doen. Nee. Maar dat komt goed. De boten zijn snel genoeg, dus we hebben gewoon het weer nodig. En dan gaat het hard. Ja. Nou, er zijn in ieder geval een hoop diehard fans die jou natuurlijk volgen. Nederlands trots in Nieuw-Zeeland. Ja. En we willen je ongelooflijk veel succes wensen. Dank je wel. Ik heb natuurlijk wel mijn personal favorite, maar dat mag ik nog niet helemaal uitspreken. Maar Nederlanders en Nieuw-Zeelanders, Nederlanders en Nieuw-Zeelanders verschillen niet heel veel van elkaar. Dus ongelooflijk veel sympathie voor jou en het team. En wij kijken uit naar een mooi gevecht. En hopelijk met de Nederlands. Tintje eraan, weer een paar Nederlandse handen die dat ding kunnen vasthouden. Ja, ik ga ook mijn best voor doen. Is goed, absoluut. Man. Hey, heel veel succes en bedankt. Alright, bedankt voor je belletje, man. Nou, hij zit er best wel relaxed bij, Carlo Huisman. Hij heeft eigenlijk al alles wat hij wou doen, de Merkers Cup varen en de Volvo Ocean Race varen, heeft hij al gedaan. Dus hij is in ieder geval blij en hij zat er heel erg relaxed bij. Als je nou het hele interview wil zien, dan kan je even in de beschrijving van hieronder de volledige link aanklikken voor het volledige interview. Want Simeon zou Simeon niet zijn als je er niet veel meer vragen achteraan had gegooid. Dus het was een interview van ongeveer 40 minuten. Het was erg leuk. Ja? Het was ook heel erg leuk om te spreken. Ja. Dus het is mooi om te zien hoe rustig hij erbij zat. Ja. Is hij nou veel groter dan jou? Want hij is toch echt zo'n boom van een gast. Ik heb hem nooit blijven zien. Het is wel een beer hoor. Ik ben ook wel weer gelukkig een stuk kleiner dan ik ooit was. ik ben nu gewoon weer rustig 96 kilo en ik was ooit 112. Maar ik denk dat Carlo heeft wel... de ability om wel 115 kilogram een spier te zijn. En hij is zeker wel wat langer dan ik. Maar ik denk de enige belemmering is de crewweight. Dus waar wij vroeger nog veel meer als grinders ook veel groter konden worden. Omdat het maximaal gewicht van de crew dat limiteerde of toeliet. Limiteren ze nu eigenlijk dat al die zeilers niet boven de 100 kilo mag komen. Dus ik denk vooral dat hij ongelooflijk fit is. Nou. Ja, dat is zijn eigenschap schijnt ook. Nou, inmiddels aan tafel geschoven ook iemand die super fit is. Lars van Stekelenborg. Hij is onderdeel van het Youth Americas team. En Dutzeel is niet alleen voor de zeezeilers ver op zee. Niet alleen voor de Americas Cup, maar duidelijk ook voor de jeugd. Want zonder jeugd komt er geen nieuwe aanwinst voor zeezeilen binnen. Dus jullie hebben een heel team. Onder leiding van Pieter-Jan Posma. En jij... hebt al heel veel gefoild, want je hebt eerder in de 49er gevaren. Ja. En inmiddels ben je volwaardig lid van de Youth Americas Cup. Maar je zit toch hier. Lars, waarom zit je hier? Ja, we zitten hier omdat we uiteindelijk altijd met één team daar naartoe kunnen gaan. En je vaart de boot met drie personen. Dus je weet aan het begin van... we beginnen met meer personen. We begonnen met 8. Van ja, er zal een selectie komen. En selectie is altijd zwaar. En uiteindelijk net niet geworden. En dat is natuurlijk altijd lastig. Maar nog steeds, weet je, het is één team. En we hebben echt met elkaar gezegd van ja, we willen gewoon met elkaar vanaf het begin zeggen. We doen het met z'n allen. En liever gewoon echt met z'n allen heel goed. En uiteindelijk trots kunnen zijn op wat we bereikt hebben. Dan dat we nu al heel vroeg gaan zeggen van ja, shit... Ik wil. En dat zo'n strijd in het team is. Ja, dus ja. Jullie zijn echt matties, zeg maar. Is eigenlijk vanaf het begin gewoon maatjes. En ik denk dat dat ook wel zo sterk was aan het team. Gewoon echt de lol met elkaar. En
ja, ik denk wel echt het ons gevoel dat dat wel heel mooi was. Ja. Want jullie hebben al wat winsten te pakken gehad. Ja. Hoe zien jullie de komende... Want jullie zijn vandaag... Nee, jullie gaan vandaag beginnen. Ja. Dus de eerste wedstrijden zijn al binnen. Vandaag zijn de eerste wedstrijden geweest. Ja. En vandaag tot en met de achtste. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb het nog niet gezien. Ja. Maar ik verwacht dat het goed gaat. Maar vandaag tot en met de achtste is kwalificatie. Ze beginnen met 8 teams aan de startlijn. En de eerste eigenlijke kwalificatie zullen er 2 afvallen. En dan zullen ze met 6 teams uiteindelijk doorgaan naar de finals. En vanaf daar kan alles gebeuren, want dan gaat de score naar 0. Ja. Dus vanaf daar is het vol gas. Deze periode is denk ik gewoon kijken van wat doen andere teams. Ik verwacht daar niet zoveel spannends. En de laatste dagen, dat zal echt vol gas worden. Waarom verwacht je niet zoveel spannends? Ja, kijk, ik denk dat... Je bent ook een soort Peter Burling. Nee, dat zou ik niet zeggen. Nee, zeker niet. Maar nog niet. Kijk, ze hebben veel getraind. En ik denk dat we zeker daarin blij zijn met wat we nu hebben. En ook goed Stelig kunnen terugkijken. Ja, en dat we daarin gewoon goed weten wat de boot kan, wat het team kan, wat we van elkaar verwachten. Dus ik denk dat ze de eerste zeker per dag gewoon daarop door kunnen pakken. En dan vanuit daar gewoon steeds beter worden. En dan uiteindelijk de laatste paar dagen vol toeslaan. Vol toeslaan. Ja. Laat die leeuw brullen. Ja, het idee, zeker. Hè? En wat is normaal jouw positie? Stuurman. Oké. Ja. En we hoorden net Carlo iets zeggen over 55 knopen. Misschien dat ze de 56 knopen aan gaan tikken. Ja. Jij hebt ook een record op je naam staan. Ja, zeker. Ja, eigenlijk mooi dat op het moment dat het record kwam... dat was van het andere Nederlands team in Garda... we zeiden tegen elkaar, dit moeten we gaan verbreken. Dus eigenlijk Want jullie was zaten het, in? We zaten... In Nederland zeiden we dat eigenlijk meteen al. Oh, okay. Van als er een dag komt dat we gewoon het record gaan pakken... dan gaan we er vol voor. Okay. En eigenlijk was deze dag... er was veel wind en we zeiden tegen elkaar... we moeten daarin ook stabiel worden. En ja, het is spannend en onstabiel... maar we moeten hierin ook comfortabel worden en doorgaan. En toen op een gegeven moment zou PJ niet PJ zijn... en die zei, mannen, dit is het moment. Nu moeten we het snelheidsrecord gaan zetten. Dus we zochten een beetje een vlak stukje op... toch een beetje comfortabel te zijn... En toen wisten ze, ja, we trokken de Barraway downwind. En dan zie je een vlaag in je ooghoek. En dan weet je gewoon, dit wordt hem. Nou, dat moment, dat zou ik nooit meer vergeten. Doodstil aan boord. Echt even doodstil. En toen kwam de kans zo hard op ons af dat we wel zeiden van... Oké, nu moeten we wel wat gaan doen. Maar ja, dat was zo'n moment. Je moet nu nog harder gaan? Of nou, we moeten stoppen? Wel hier van weg, zeg maar. En, dit kan je niet meer lang volhouden. Nee, en dan zie je, alles gaat trillen. Dus ik had het roer in mijn hand en ik dacht, oké, jongens, we moeten dit stabiel. Het platform moet even weer stabiel gaan liggen. Dus echt daarvoor even voor zorgen dat je met loophelling omhoog gaat sturen. Want anders krijg je eigenlijk een soort van American Magic gevoel dat je zo het water uit wil springen. Want je voer dus voor de wind? Ja, voor de wind. Even voor het gevoel, want je zit aan boord. Het gaat allemaal trillen. Het gaat heel hard. Ga je dan gewoon zo punt over naar de vallen? Omslaan? Of ga je een beetje... Nou, ik had stiekem mijn ogen een beetje op de snelheidsklok. En dus op een gegeven moment wisten we dat we hem hadden. Dus toen waren we heel uitbundig. En toen kwam eigenlijk meteen het besef van... We moeten nu een soort van remmen met dat ding. Maar voor de kijker thuis, laat ons in de spanning. Wat is het nummer dat je hem had? Ja, het was 33,7 uit mijn hoofd. En op het moment zag ik 34. Dus toen begonnen we eigenlijk te schreeuwen. Wat het toen precies was, wist ik nog niet. Ja, voor zo'n open boot is dat uniek. Hè? Ja, zeker. Dit soort snelheden. En eigenlijk op het moment dat we hem weer rustig hadden, de boot... meteen klik op de klok en zagen we 34,9. Ja, toen waren we zo blij. Nou, laten we even gewoon naar de beelden gaan kijken. Ja. Kunnen we meegenieten. Dat was een dagje. Veel windtraining. Aan de wind echt goede challenging conditions. En toen ging voor één lange run downwind. En ik heb dat nog nooit meegemaakt. Zo'n acceleratie, zo hard gaan. Ah, dan word je hier gewoon doodstil van aan boord. Thank you.
Turbo, het kan niet beter! Ja, nou, daar doe je het natuurlijk eigenlijk allemaal voor. Ja. Maar nog even voor de duidelijkheid. Want Youth America's Cup is een officieel gedeelte van de America's Cup. Normaal zou je nu in Nieuw-Zeeland zitten. Ja, nou, normaal zouden we in Nieuw-Zeeland zitten. Dat was het eigenlijk het mooie en het hele gave eraan. Om eigenlijk naast de echte big boys de Youth America's Cup te kunnen doen. Helaas werd dat vroegtijdig gecanceld. Vanwege corona? Ja, vanwege corona. Toen kwam er eigenlijk een heel mooi alternatief in Hongkong. Eigenlijk ook heel gaaf. En daar zouden we veel boosjes aan doen. Maar ook die werd helaas gecanceld. En die is dus nu verplaatst naar Italië. Ja. En daar wordt dan nu de race gehouden. Het heet niet meer Youth America's Cup. Het hoort niet meer echt bij de America's Cup. Maar het is nog steeds denk ik super gaaf om met deze boten te racen. En waar in Italië? Het wordt gehouden in Gaeta. Zuid-Italië. En nog steeds wel, maar wel in dezelfde soort van time-periode dat jullie anders hadden gereisd in Auckland. Ja, klopt. Ja, de dagen zijn niet veranderd, maar alleen de plek. En wat valt er te winnen? Nou, ik denk dat een hoop mensen hier naartoe zullen kijken. Maar er valt te winnen om moet ik het goed zeggen, Liberty Gold Cup. Bitcoin valt er te winnen. En natuurlijk gewoon een hele goede klasse. Valt te winnen is dat in 2013 Peter Burling de Youth America's Cup won. Ja? En kijk wat hem dat bracht. Ja. En ik denk dat dat voor dit team wel hopelijk eruit gaat komen in de toekomst. Dus we hebben de nieuwe schipper voor de komende keer misschien wel hier aan tafel. Laten we vooral hopen dat we ooit als Nederlanders ook aan de start zullen verschijnen van de meest prestigieuze prijzen en oudste prijs ter wereld. De America's Cup. Het zou wel super tof zijn. Lars, is er nog iets wat je heel graag wil vertellen over het team? Nou, ik krijg net snel de informatie door, maar we hebben de resultaten van vandaag. Een mooie dag om te beginnen. Ze hebben een 1, een 3 en een 1. Dus ik denk een hele mooie dag en vanuit hier alleen maar beter. Dus dat wordt mooi. Helemaal goed. Helemaal fijn. Nou, je kan alvast de helmen passen en even kijken hoe het precies werkt. Er is nog een shirt van Peter van 20 jaar terug hier aan tafel. En er wordt al heel veel op social media gedeeld. Dus we gaan jullie zeker verder volgen. Voor nu. We hebben onwijs veel plezier met deze podcast. Jullie kunnen achter de schermen niet zien wat er gebeurt. Maar iedereen zit hier met big smiles en mee te genieten. Ik denk dat er ondertussen allerlei vragen zijn van de mensen thuis. Dus drop vooral een line ergens beneden. Stel een vraag. We gaan er nog twee doen. Dus als je iets specifieks wil vragen, dan kan je dat altijd nog melden. Kijk, we vinden het super tof dat Dutch Sail al deze mensen bij elkaar brengt. We zijn heel erg bezig met innovatie. We zijn bezig met allerlei partners bij elkaar te brengen. Om ervoor te zorgen dat alle innovaties wat er op zee gebeurt, ook weer terug naar de wal gaan en vice versa. En we hebben al gezien met andere campagnes, waaronder Simeon ook deelnam, dat dat heel veel kan brengen voor alle partijen die eraan aan bijdragen. En we willen niet alleen overheid erbij betrekken, we willen niet alleen bedrijven erbij betrekken, we willen jeugd erbij betrekken. En wat hebben we eigenlijk nou nog meer nodig of wat zou nou echt heel tof zijn? Dat zijn jullie, het publiek. We willen gewoon Dutch Sail vullen met allerlei mensen die een hart hebben voor zeezeilen, voor zeilen in het algemeen, voor spektakel, voor innovaties, voor mooie experts aan tafel. En de toekomst, zeker. Ja. Je wil niet weten wat er allemaal tijdens een America's Cup of tijdens een Volvo Ocean Race is ontworpen, wat nu nog steeds gebruikt wordt in het maatschappelijk leven. Boten gaan erin sneller van varen. Je pakketje komt sneller bij je aan de deur. Er wordt iets in het ziekenhuis zelfs gebruikt, wat ooit ontworpen is op een Volvo Ocean Race. Dus er is heel veel te halen. En een van die dingen is voor jullie dat je mee kan doen met een donateursactie. Er wordt zometeen een QR-code in het scherm. Misschien is die er nu al. Je ziet een QR-code in het scherm. En dan kan je kijken wat het allemaal gaat brengen, deze donateursactie. De sponsors doen iets terug. En wij willen gewoon heel graag horen hoeveel plezier je hebt aan Dutch Sail, aan het ecosysteem en alles wat, alles wat we met elkaar teweeg kunnen brengen. Dus doe mee. Het wordt sowieso leuk.
Het is een proces met een geweldig einddoel. Je hebt dat goed verteld, Marceline. En ik wil er nog wel iets aan toevoegen. Want ik ben best wel... Het is ooit begonnen natuurlijk met de ambitie in 2018. Waarin we eigenlijk tussen een aantal generaties zeilers, Nederlandse ontwerpers hebben gezegd. En een hele talentvolle jeugd wat er kwam vanuit het Watersportverbond. Opgeleid vanuit een Olympisch traject. Waarin we hebben gezegd, van hoe slaan we nou met elkaar een brug? Hè, dat uiteindelijk de sport tot aan de kleine bootjes, tot aan het grote zeilen, America's Cup of Ocean Race, hoe we dat aan elkaar kunnen brengen. En ik denk dat zijn we toen begonnen met een hele hoge ambitie, de allerhoogste lat, en dat was inschrijven in de America's Cup. Dat is ook de enige keer dat Nederland ook echt officieel was ingeschreven in de America's Cup. Helaas was de deadline te kort, maar ik ben wel ontzettend trots om te zien met iedereen die hier staat wat er nu is bereikt. En dat deze jongens ook al in de kleinere vorm in de Youth America's Cup aan het rondzeilen zijn. En het programma wat er komt. Ik denk wat heel belangrijk is en wat ik wil meegeven aan de kijkers, voor de donateurs ook. Waarom nou donateurs? En dat is denk ik ook wel een beetje wat past bij ons in het land. We doen het vaak met elkaar in wat kleine beetjes. Verdeeld over velen. Maar het is ook wel een beetje het enthousiasme, de ondersteuning en de trots als maritiem land wat we hebben. De grootste sportevenementen in dit land zijn vaak maritieme evenementen. Maritieme sportevenementen. En ik denk dat het daarom zo belangrijk is dat je bent niet alleen donateur om te kijken of we die jeugd nu de wereld kunnen laten rondzeilen naar een America's Cup. Maar je ondersteunt ook de hele sport in de breedte. En dat je die brug krijgt geslagen van een opleidingsniveau bij het Watersportverbond naar je ambitie kan ontplooien om uiteindelijk een professionele zeezeiler te worden. En ik hoop vooral dat mensen zal motiveren dat we dit allemaal doen vanuit een stichting. En dat iedereen daar eigenlijk dan ook een stukje participatie en verantwoordelijkheid in neemt. Heel mooi, heel mooi. En ik weet, zoals jij het een keer zei, als die schapenboeren in Nieuw-Zeeland het kunnen, dan kunnen wij Nederlanders dat sowieso beter. Ja, zeker qua technologie. Ik kwam het even. Ja, we zijn nog niet helemaal klaar met deze podcast, want we hebben nog een hilarisch stuk. Ik ga even aan mijn mensen vragen hier in de studio om ons te helpen om de tafel iets wat schoon te krijgen. Je zag hier misschien aan mijn linkerflank al twee hele... Ja, ik ben vegetarisch, maar heerlijke botten liggen. Ik zal ze er even bij halen. En wat hebben deze botten nou eigenlijk hier te doen? Je kan hier wel op zitten, Peet. We zijn er bijna klaar. Ik zal nog even een glas van tafel afhalen. We gaan de half studio ombouwen. Kijk, wij hebben gewoon onwijs veel moeite. Wie gaat er winnen? Maar uiteindelijk willen we gewoon echt weten, een soort koffiedik kijken. Dus we hebben de grootste expert gevonden. Iemand die echt in het nu leeft. Iemand die zich niet laat leiden door andere meningen. Finn. Finn gaat bepalen of het Team Nieuw-Zeeland gaat worden. Het grootste bot. Of het meer verfijnde bot, een beetje meer slik, het Italiaanse team. Dus we gaan eens even aan hem vragen. Finny boy, kijk eens. Wie gaat er winnen? Wie gaat er winnen? De grote of het kleine bot? Go! Hij loopt langzaam. Hij denkt, waar moet hij? Die is dichtbij, hè? Moet je nu deze? Weet je het zeker? Welke zal het zijn? Welke wil je? Hij wil helemaal niks meer. Zullen het Italianen zijn? Hou je meer van smooth? Is die lekker, Vin? Of is het meer het grote? Die ruikt misschien wat lekkerder. Maar vast. Beetje een schapenbot. Als je hem oppakt, Vin, dan weet je wie er gaat winnen. Misschien moeten we een kussen in het midden leggen, dat hij gewoon nog even erover na kan denken. Wat denk je? Hij wil ze allebei. Hij weet het niet. Oh, zo onverwacht! Dat is heel goed. Nou, Finn heeft gesproken. Het wordt het Team Luna Rossa. Het slipteam wat gaat winnen komende periode. Vanaf 10 maart kunnen we gaan kijken. Komende tijd zullen we nog 2 podcasts opnemen. Waarschijnlijk 1 over innovatie. En dan hebben we natuurlijk weer de experts aan tafel. Onwijs bedankt voor het kijken. Kijk hieronderin voor alle links voor het volledige interview van Carlo Huisman. Kijk voor de donateursactie. We hebben jullie allemaal nodig. Veel plezier en tot de volgende keer. Dutch Sail. We're coming for you.